Sporten is dus wichtig op school. Maar net alleen nog om zoen te blijven, maar ook om beter te leren en die te concentreren. Daarom is de Sportstimuleringsprijs dit jaar speciaal voor Ben. Om kans te maken op deze prijs had gewoon school een filmpje ingestuurd van haar leukste gymles eer. Ek de beer van basisschool De Kogge uit Driels doggen aan deze wedstrijd mee. Ze binnen er al 2 weken mee aan de gang geweest, maar Joet krijgt de groepen 6, 7 en 8 dan eindelijk de leukste gymles eer. Oh, en trouwens, daar gaat het licht eerst wel vooruit. Jullie zijn aangekomen in het nachtdierenverblijf. Het is een jungle en jullie zijn de nachtdieren. En jullie geven licht, net zoals de ogen van de dieren die rondlopen. En het is de bedoeling dat jullie zometeen deze hele baan die je voor je ziet, afgaan. Move it! I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. I like to move it, move it. You like to move it. Gymnastiekje in het Schuster met blacklight en lichtjouwende kleren. Hoe speciaal is dat? Maar hoe hebben ze dat nou correct opgepakt? Dan moest je je eigen gymles op een vel papier ontwerpen en daarbij de leukste werd eruit gekozen. En er was een jury, daar zie ik zelf ook in. En dan gingen om de beurt gingen ze het presenteren en dan gingen wij Sivers Jan en wie de meeste punten hier die gaat winnen. En het werd alles samengevoegd en dat is dit een soort van jungle of zo. Waarom vind je hem dat nou het leukste? Nou, er zit uitdaging in en ja, het is gewoon iets oors dan oors. Dat is zeker, want zoals Tjenk is alles in het Schuster. Maar waarom in het Schuster? Het is de mooiste gymles ooit en dan moet het ook wat speciaal zijn. En dan hadden ze allemaal bij gevaarlijke stukken hadden ze allemaal van die hesjes neergelegd. En lampen stonden er, dus het was wel gewoon heel overzichtelijk allemaal. En hij had zelf hele felle kleren aan en dan hing ik wel oren felle kleren en dan kan het wel zien. Oké, net als er ergens van donders of zo. Nee. Deze leukste gymles eer wordt filmen. Dat filmpje wordt ingestuurd naar de organisatie van Sportgala Friesland. Van alle squallen die meidoggen worden er dan 3 genomineerd. Daarvan wint ieder squalle op 8 februari een trofee, een wikselprijs en een bedrag van €1000 voor een sporttastel voor de squallen. Wil hartstikke spelen? Hoe wie dat? Ja, dat was heel leuk, maar op het laatst werd het wel heel vermoeiend. Het weer echt een uitdaging. Dat weer echt superleuk. Ja, ik zou het wel elke week willen. Er moest een tennisbal bij die horen en op het eind van het parcours dan weer een hele grote bal in het midden. En de meisjes moesten dan aan die kant en de jongens aan die kant en dan moest mooi de tennisbaltje in die bal. En waar de bal het snelste wie die het won. En waar hier woon? De jongens. Dus dat best wel helemaal net zo blij mee. Nee. En hoe schatte de beer van de Kogge haar kansen in voor deze prijs? Nou, wel heeg, want het is wel een hele leuke gymles. 8. Joggen en heel. 8,5 ongeveer. Jongens, je hebt jou alle wel heel cijfers, hè? Dus je bent eigenlijk wel heel zelfverzekerd over het eindresultaat, of net? Klopt. Dus als het aan Jim leidt, ga je hem helemaal winnen. Ja. You like to move it.